Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, HEMA en Top One Toys in Dokkum. Vandaag in het Sint-Nicolaas nieuws. Een verslag van de intocht in Dokkum en de intocht Vinwoarden. Ook hebben we beelden van de intocht uit Kollum en de Westereen. Meneer Hans ruikt iets lekkers in Dokkum en gaat op onderzoek uit. En we sluiten natuurlijk af met het weerbericht van Piet Pablo. Sint-Nicolaas nieuws. Borden vol met interviews. Hier op RTV NOF. Zijn de Sint en Piet op hun best. Hier op RTV NOF. Zijn de Sint en Piet op hun best. Hallo allemaal en welkom bij de tweede uitzending van het Sint-Nicolaas nieuws. Afgelopen zaterdag was het dan eindelijk zover. Sinterklaas kwam in Nederland. Ook wij zijn op pad geweest om intochten te filmen. En deze keer beginnen we bij Dokkum. Als Sinterklaas nou de eerste voet op dat kleed zet, dan moeten we met z'n allen heel hard juichen, hè? Dan gaat Sinterklaas wel juichen. Let maar op, daar gaat hij hoor. 3, 2... Oh. Ja! Wauw! Het is gelukt. Dag Sinterklaas. Dag meneer Hans. Hoe gaat het met u, Sinterklaas? Dat zie je toch? Nou, Geweldig goed. Ik ben zo blij weer in Dokkum te zijn. ik ben ook zo blij. En Sinterklaas, ik heb ze hier weer allemaal op een rijtje staan, Sinterklaas. Sinterklaas, Mevrouw de burgemeester. heel hartelijk welkom. Fijn dat u weer in Dokkum bent. Al deze kinderen hebben met smart op u gewacht. En zeker toen ze in het journaal zagen dat er onderweg nogal wat pech is geweest. Maar we hebben het kunnen zien. U bent er weer goed aangekomen. Van harte welkom. Ik ben hem kwijt. Wat ben je nou weer kwijt? Kwijter dan kwijt kan niet. Oh jee. Er is iemand wat kwijt. Hopeloos kwijt. Ja, maar ik weet het ook niet. Ik ben hem zo kwijt dat ik niet eens wist dat ik hem zo kwijt kon zijn. Maar als we nou beginnen met wat je Wil kwijt je bent, dan weten kunnen we wat er Piet misschien kwijt is? Kijk dan naar de hele video van de intocht in Dokkum, direct naar deze uitzending, hier op RTV NOF. Naast me staat Frida. Hoi Frida. Hoi. Vind je het leuk vandaag? Ja. Vind je het ook een beetje spannend? Ja. Hey, en wie komt er eigenlijk aan vandaag? Sinterklaas! Heb je er al over gedroomd dat die kwam? Nee. Nee. Je vindt het ook niet zo... Vind je het wel spannend dan? Ja, Dat wel. best. Ja. Heb je ook al een verlanglijstje klaar? Ja. Ja. En wat staat er helemaal bovenaan je verlanglijstje? Klei, want nee, ik heb geen klei. Inmiddels zijn we bij de aankomstplaats van Sint-Nicolaas. En ik heb hier bij me staan Nienke. Jij heet toch Nienke? Ja. Hey Nienke, vind je het een beetje spannend? Ja. Want wie komt er eigenlijk aan nu? Sinterklaas? En met wie nog meer? De Zwarte-Pieten? Ben je al van die boot afgesprongen of zo? Nee! Want jij bent Elske toch? Ja. Maar je bent zwart. Ja. Dus jij bent een zwarte Piet. Ja. En je bent niet van de boot afgesprongen. Nee. Hoe ben je dan hier gekomen? Mijn tandenhuis weg. Hoor de wind waait door de bomen, hier in huis zelfs waait de wind. Zou de goede Sint zou komen, als het weer zo lelijk vindt. Als het weer zo lelijk vindt. Ja, hij komt in donkere nachten, op zijn paardje overstaan. Als hij wist hoe we verwachten. Lukt het allemaal met alle cadeautjes en dergelijke? Ja, nou, het zal wel moeten natuurlijk. We krijgen het ontzettend druk en al vanavond gaan ze eerst allemaal de schoen zetten. En dan morgenochtend vroeg dan duiken we eerst allemaal lekker ons bedje in. En daarna gaan we met frisse moed hebben de komende weken nog genoeg tijd om die cadeautjes. Dus daar hoeven de kinderen zich niet druk om te maken. Kinderen, hij is er weer hoor. Jeetje, Sinterklaas had het druk het weekend. Er waren natuurlijk nog veel meer intochten bij ons in de regio. Maar hiervan kun je de foto's terugzien op www.rtvnof.nl. Ook is meneer Hans voor ons op pad geweest. Deze keer was hij in Dokkum, maar wel op een heel vreemd tijdstip. Dag Djoeke Numan. Ja, je wil het raden of niet. Maar het is midden in de nacht.
En afgelopen zaterdag kwam Sinterklaas met al zijn pieten binnen. En van een van de pieten heb ik gehoord dat hier ergens in Dokkum pepernoten worden gebakken als hulp. Nou, dan zijn wij natuurlijk op zoek in Dokkum. En ik moet zeggen, het ruikt hier zo lekker. Het moet hier ergens zijn. Maar waar? Even zoeken hoor. Waar zou dat zijn? Kom je mee? Gaan we op zoek. Ja, het is hier ergens. Ik ruik het. Maar waar? Waar zou het zijn? Dit kan toch niet? Zomaar ergens in een winkel. Zomaar binnenstappen. Maar het ruikt hier zo lekker. Dus ik ga gewoon verder zoeken. Wat ziet mijn oog nu? Kijk. Allemaal verse pepernoten. Ik ben in de buurt. Ik zie licht. Kijk maar. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoen. Wat was dat? Meneer Hans? Wat doet u hier? Ja, nou... Sorry dat ik zo binnen kom wandelen, maar... Het rook hier zo lekker. Ja, de deur stond open, dus ik dacht... Ik loop even naar binnen, maar kun je me vertellen wat je aan het doen bent? Nou, eigenlijk niet. Moet je het wel geheim houden. Ik ben pepernoten aan het bakken. Om Zwarte Piet en Sinterklaas even een handje te helpen. Oh, maar dit ziet er zo lekker uit. Ja, dat is het ook. En zijn ze nu al om op te eten misschien? Nee. Straks. We doen ze in de oven en dan kunnen we ze opeten. Oh, wat lekker, wat lekker. Maar meneer Hans, Ja. jij kan dit ook. Zou ik dit ook kunnen? Zeker weten. Maar kun je mij dan één keer laten zien wat je moet doen? Dat gaan we doen. Oké. We pakken een stukje deeg. Een stukje deeg met allemaal ingrediënten. Met allemaal ingrediënten. Melk, peper en... Ja, precies. Laten we het daar maar op houden. Dat geheim krijg ik er niet uit hoor. Oké, maar en dan? Dan gaan we door. Dan gaan we rollen. Gaan we rollen? En dan leggen we hem Zo neer. op de plaat neer. Ja? En dan zorgen we dat hij helemaal vol is. En dan doen we hem de oven in. Oké, dus we pakken wat deeg. Precies. Ja, en Goed dan moeten we zo. hem rond maken. Ja. Oh ja, rond maken. Ja, goed zo. Juist, ja. En dan moet ik een beetje plat maken zo. Precies. En dan... Nou, ik vind hem goed gelukt. Maar meneer Hans, Ja. deze is toch veel te groot? Ja, maar ik dacht ik maak hem een beetje op mijn grootte. Ja, dat begrijp ik. Maar wij gaan altijd uit van het gemiddelde. Oké, dus hij moet wat kleiner. Dan moet iets kleiner, ja. En we leggen hem neer. Ja. We leggen hem neer, ietsje aanstampen en hop. Klaar? Klaar? Ja. Nou, dan kan hij nu Nee, de oven... nee. Zullen we deze eerst doen? Oh, die moet eerst in de moet oven. eerst, Oh, ja. die moet eerst in de oven. Oh, moet je kijken. Oh, die geur ook. Wat lekker. Oh, heerlijk. Kijk nou dan. Oh, wat ziet dat er goed uit. Oh, lekker. Ik pak er... Auw, zo. Ze zijn nog heet. Nou moeten ze nog afkoelen natuurlijk. Ja. Wauw, zeg. Oh, wat ruiken ze lekker. En zo maak je dus wel 1000 pepernoten per dag. Ja. 1000 pepernoten. Djoeke zit daar helemaal in de studio en die zit maar te denken, oh... Nou, we hebben een verrassing voor je hoor, Djoeke. Kijk eens. Een hele zak vol met verse pepernoten. Die neem ik voor je mee. Maar, Wat? op één voorwaarde. Ja? Wel geheim houden en niks zeggen. Oké, dus Dat zag er lekker uit. Die meneer Hans heeft eigenlijk ook altijd mazzel. Ik heb eigenlijk ook wel zin in pepernoten. Djoeke, het kan geregeld worden.
Hi. Hey, Ja, meneer hallo. Rans. Ja, Hoe gaat kom het? jij hier nou? Nou, ik moest even heel snel uit Dokkum komen, maar het is allemaal gelukt. En kijk eens, ik heb ze. De verse pepernoot, helemaal voor jou. Oh, wat lekker. Kom even op de bank. Oh, weet je zeker? Nou ja, goed, oké, ik kom er wel even bij. Hoe gaat het hier? Trouwens, Ja, goed. Ja, Ja, goed. ja. Levensgevaarlijk dit. Kijk Lekker. eens lekker. Alsjeblieft, speciaal voor jou. En mag ik ze proeven? Je mag ze proeven. Ja, zeker. Daarvoor zijn ze. Ze zijn echt vers. Ik ga de pepernoot even proeven. Ondertussen gaan we verder met het volgende item. Sint-Nicolaas nieuws, borden vol met... Huh? Huh? Hallo lieve kinderen. Hey, het is weer zover. We zijn er weer. Het inspectieteam van het Sint-Nicolaas nieuws is momenteel in een glazen huis. Een glazen huis. Nou, ik heb hier 2 Pieten tegenover me zitten. En ik ga ze eerst eens even vragen hoe de reis is geweest. Hoe is de reis geweest? Nou, die was eigenlijk best wel spannend, die reis. We waren wat te vroeg uitgestapt ergens en moesten we heel ver lopen. Maar het was wel een hele goede reis. Hey, maar te vroeg uitgestapt? Ja, nou, we dachten dat we er al uit moesten, uit de bus. Want we waren eerst van de boot gestapt. Toen waren we al te vroeg. En toen in de bus. En toen waren we al te vroeg. En toen waren we te laat voor de volgende bus. En toen moesten we lopen. Nou zijn jullie hier wel aangekomen, maar Sinterklaas is nog onderweg. Ja, wat voor Pieten zijn jullie dan? Nou, eigenlijk was het idee om wel eerder uit te stappen. Toen kwamen we hier terecht. We zeiden, we moeten het hier maar eens even gaan verkennen. Want wij zijn verkenningspieten. Verkenningspieten? Wat doet een verkenningspiet? Een verkenningspiet gaat kijken of alle schoorstenen goed zijn. Dat we het dak op moeten. Hè? Als het niet goed is, dan kunnen we ook niet bij de kinderen komen. Dus eigenlijk zijn we een beetje collega's. Wij inspecteren, jullie inspecteren. Het is eigenlijk hetzelfde. In principe doen we hetzelfde. Ja, alleen jullie overdag en wij 's nachts. Dan lig ik in mijn bedje, 's nachts. Voor Americo, zodat de Sintje huisje vindt. En 's morgens vroeg weer uit de veren. Geef je moeder snel een zoen. Jongens, wat een feest, de Sint is langs geweest. Er zit een pakje in je schoen. Hey, nou zitten jullie hier wel in een glazen huis, maar voor mij zit de deur dicht. Ja, nou kijk, Sinterklaas die heeft de sleutel altijd mee. En die doet hem dan ook open. Dus we zijn een beetje afhankelijk van Sinterklaas. Dus als die dadelijk aankomt, mogen jullie weer naar buiten? Dan mogen wij weer naar buiten. Dan komt hij hier, doet de deur open en dan mogen wij er weer uit. Maar jullie hebben toch niks verkeerds gedaan of zo? Jullie zitten hier toch niet in een gevangenis of zo? Nee, we zitten niet in de gevangenis. Sinterklaas doet ons nooit in de gevangenis. Nee, we zitten hier gewoon voor het goede doel. Een goed doel? Ja, kijk, voor een schoolplein. Die moet aangekleed worden en daarvoor zitten wij hier eigenlijk al een beetje opgesloten. Maar welke school gaat het dan om? Dat is de school. De brede school. Kijk, de brede school. Hij rijdt door weer en wind, komt bij ieder kind. Want de Sint, die wordt nooit moe. Het is Sinterklaas. Makker staakt u wild geraas. De zorgen aan de kant. De Sint is weer in het land. Zeg, zijn jullie wel lief geweest dit jaar? Ja! En zou die voor mij ook een cadeautje hebben meegenomen? Ik ben wel lief geweest. Wij van het inspectieteam van het Sint-Nicolaas nieuws hebben de schoenen van Piet gecontroleerd. En ze zijn veilig. Hey, tot de volgende week!
Ondertussen is de Sint ook aangekomen in de Westereen en heeft Pieten uit het Pietenhuis gehaald. Deze Pietjes hebben erg hun best gedaan, want ze hebben wel meer dan 2000 euro opgehaald voor het goede doel. En dat allemaal dankzij jullie. Traditiegetrouw kwamen de Sint en zijn Pieten ook zaterdag aan op de Wallen in Kolm. Na het welkomstwoord van burgemeester Wilker ging de Sint in een tuk-tuk het centrum door. Ondertussen is meneer Hans nog steeds bij mij in de studio. Meneer Hans, vertel eens, wat heb je in je handen? Nou, afgelopen zaterdag kwam Sinterklaas en al zijn Pieten weer naar Dokkum. En ik ben er zo blij mee, want straks zie je nog wat extra beelden daarvan. En één dingetje wil ik graag laten zien, want dat is deze kaart. Want in Dokkum kun je zoeken naar de sleutel van de pakjeskamer. En dat is heel belangrijk, want op 5 december moet natuurlijk die pakjesavond doorgaan. Heb je nou nog niet zo'n prachtige kaart, ga dan naar een van de winkels toe en haal deze kaart op. En help alsjeblieft mee zoeken. Zoek jij ook mee? Tuurlijk. Zullen we dan nu kijken naar die beelden in Dokkum? Moet je eens kijken wat ik daar beleefd heb. Na de intocht in Dokkum gingen Sinterklaas en al zijn Pieten naar het huis van Peter Posma. Dit was natuurlijk niet zomaar. Peter kreeg vorig jaar tijdens een voetbalwedstrijd een bal in zijn rug. Dit deed hem zoveel pijn dat hij voor onderzoek naar het ziekenhuis moest. De uitslagen van het ziekenhuisbezoek waren schokkend. Peter blijkt een kwaadaardige tumor in zijn ruggetje te hebben. Hij heeft al vele operaties en chemo's gehad. En helaas moet hij daarvoor veel in bed liggen. En ook dit jaar kon hij weer niet naar de intocht in Dokkum. Sinterklaas hoorde dit trieste verhaal en is met al zijn Pieten op bezoek gegaan bij Peter. Hallo. Geweldig. Is het leuk of niet? Nou, dit is helemaal aangenaam. Ik ben Alfred. Hallo. Goeiedag. Hallo. Dag. Wat een welkom. Liefste jou bij de En krijg je het Sinterklaasfeest wel een beetje mee? Heb je op de televisie kunnen kijken? Ja? Vond je het wel leuk? Nu helemaal natuurlijk. Ja, alle. Meegenomen. Maar die willen we hier niet allemaal in huis hebben. Nee, dat wordt een beetje erg vol, hè? Ja, we moeten zoveel stofzuigen en zo, hè? Want ze maken altijd zo'n rommeltje, hè, die andere Pieten. Pieter, wij hebben meestal een cadeautje, ja, hè? Ik heb ook een pepernootje. Lust je dat wel? Ja. Dat is meneer Hans. Ken je die nog wel? Van vroeger? Mogen wij ja. Zal ik je een paar geven? Nou, kijk, en was hier toch ook nog een zusje of zo? Ja. Een zusje, dat kan niet. Ja, een zusje. Maar ga je hem ook uitpakken direct? Lukt dat? Dan moeten we dan helpen. Mama even helpen. Kom er even bij. En dan zet ik hem even hier neer, Peter. Dat is misschien wat makkelijker voor jou. Ja, en Peter, we hoeven het papier niet weer te gebruiken, hè? Nee, dat is gebruiken, hè? Mag best. Was jij wel bij deze tak? Oké. Sinterklaas heeft u allemaal meegenomen. Jullie hebben dat van mij geklaard. Ja. Sinterklaas heeft ook alleen maar zo'n fabriek. Oh ja. Ja, dat is een goede keer, ja. Oh, wat is goed. Wow. Dat is goed. Vind je dat mooi? Steek je duim even omhoog. Bedankt Sinterklaas. Bedankt. Tot ziens. Tot ziens, Peter. Tot ziens. Doei. Nou. Ondertussen is meneer Hans weer vertrokken uit de studio. Hij was een beetje misselijk van alle pepernoten die hij gegeten had. Maar dat gaf mij mooi even de tijd om te bellen met Piet Pablo. Hallo Piet Pablo. Hey, hallo. Dag Joeke. Er zijn weer een paar prachtige vragen voor je binnengekomen. Luister maar even. Ik ben Brian Cornelis. Hoe oud is Sinterklaas? Zo Brian, in de tweede uitzending van het Sint-Nicolaas nieuws
direct de allerlastigste vraag. Hoe oud is Sinterklaas? Nou, ik zal heel eerlijk zijn, Brian. Ik durf het je niet te zeggen. En dat komt eigenlijk ook een beetje omdat je, zeg maar als jong iemand eigenlijk nooit aan een oudere vraagt hoe oud die persoon is. Misschien heb jij dat ook wel met over oma en Paak en Beppie. Je vraagt eigenlijk nooit hoe oud Paak is of oma. Ja, dat doe je eigenlijk niet zo snel. Dat hoort dan niet, hè. Dus dat doen wij als Pieten eigenlijk ook niet bij Sinterklaas. En ja, hij is wel heel oud, dat weten we natuurlijk allemaal. Maar hij rijdt nog wel paard. Hij komt nog op de daken. Werkt heel hard in deze weken. Zo na 5 december toe heeft hij het vreselijk druk. Allemaal intochten en hij komt dan overal. Dus ja, eigenlijk ben je zo oud zoals je je voelt. Nou, en als je dan over Sinterklaas praat, ja, dat klopt eigenlijk ook niet, want hij is heel oud, maar hij doet nog heel jeugdig aan en hij weet alles zo goed en weet dat ook heel goed te vertellen. Dus we kunnen altijd heel veel van hem leren. Nou, echt waar, ik durf het je niet te zeggen hoe oud het is, maar ik zou het ook niet durven te vragen. Zou jij dat wel durven, Brian? Zou jij aan Sinterklaas durven te vragen hoe oud dat hij is? Nou ja, hier moet ik het wel bij laten, helaas. Ik ben Karense van der Meulen, ik woon in Kolm en wij hebben zonnepanelen op het dak. Daarom heb ik een vraag voor Sint en Piet. Hoe kunnen Sint en Piet en het paard op het dak komen? Glijden jullie daar niet uit? Hey, Karense uit Kolm, wat een leuke vraag. En dat is natuurlijk wel een klein dingetje, een probleempje wat je daar hebt. Want ja, jullie hebben zonnepanelen op het dak en dat zijn van die gladde glazen platen. Daar kun je energie mee opwekken als de zon erop schijnt. Maar ja, terecht, heel goed. Daar kunnen wij niet overheen lopen. En dat heeft papa liever ook niet. Want dan maken we de zonnepanelen natuurlijk kapot. En ja, je vraagt dan, glijden jullie wel eens uit op het dak? Ja, dat komt wel eens voor. En ik zal heel eerlijk zeggen, dan moeten we ook altijd erg om elkaar lachen als we dan een keer uitglijden. Natuurlijk sporten de Pieten heel veel en ja, ze zijn heel lenig. Maar ja, je glijdt wel een keer uit. Net zo dat jij misschien wel eens een keer struikelt over een stoeprand of een stoeptegel die een beetje omhoog ligt. Ja, dat gebeurt ons ook. Maar Sinterklaas, ja, die overkomt dat soort dingen niet. Want moet je maar eens aan papa vragen of papa om de auto 's winters ook winterbanden heeft. Nou, ja, nou kom ik natuurlijk direct bij het schimmel van Sinterklaas bij Americo. Want Americo heeft gewoon in deze weken dat wij in Nederland zijn, heeft hij winterhoeven eronder. En ja, dat is gewoon heel veilig. Er gaat eigenlijk nooit wat mis. Alleen dus soms een Piet die eens even een glijertje maakt. Maar ja, ach, dan lachen we weer. En ach, dan wassen we de kleding even eruit. En we gaan weer door. Ik moet ook weer door. Dus Karensa, bedankt voor je vraag. Helaas zijn we hierbij ook aan het einde gekomen van de tweede uitzending van het Sint-Nicolaas nieuws. Maar natuurlijk niet voordat we het weer hebben bekeken met Piet Pavlo. Dag Joeke, we zijn terug weer aan boord bij Sinterklaas voor natuurlijk de weersvoorspelling voor komende nacht, wanneer de Pieten weer op pad zijn. Nou, je ziet het. Er wordt sneeuw voorspeld. Zelfs nog voor de kerst. Dus het is niet een witte kerst, maar het is gewoon al een witte Sinterklaas. We gaan weer terug naar de studio. Heerlijk, sneeuw. Het brengt wel gladheid. Pas dus op. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Hema en Top One Toys in Dokkum.